april eventjes naar het hartcentrum van het LUMC in Leiden. Want de minister besloot voor de kerst om dat te sluiten. De oud-minister inmiddels, Hugo de Jonge, die zei... ja, we gaan het concentreren. Hartzorg, dat gaan we naar een centrale plek brengen. In Leiden gaat het dicht. Toen kwam er heel veel kritiek. Er is een petitie al tegen de 50.000 keer getekend. Hebt u al contact gezocht met het ministerie? Ja, we hebben op allerlei mogelijke manieren acties ontplooid. Er zijn allerlei Kamerleden uitgenodigd om naar Leiden te komen. En we begrijpen het echt niet. En waarom begrijpen we niet? Omdat het centrum in Leiden, dat durf ik rustig te zeggen, het grootste en het beste van Nederland is. En dat is wel heel gek om dat te doen. Er zijn heel veel adviezen geweest om te komen tot concentratie van deze zorg. Omdat er in Nederland te weinig kinderen geopereerd moeten worden om alle chirurgen voldoende ervaring op te laten doen om dat goed uit te voeren. Is dat een politiek besluit hier gevallen waarbij de ministerie gekeken heeft naar Leiden heeft misschien al, ik zeg maar wat, een Bioscience Park en een groot LUMC. Laten we dit dan maar aan Utrecht gunnen bijvoorbeeld? Ja, begrijp het eigenlijk niet zo goed, want Utrecht is kleiner, veel kleiner, heeft niet de erkenningen die en de kwaliteit die het LUMC heeft. En tegelijkertijd begrijp ik ook Groningen niet zo heel erg goed om dat te sluiten. Groningen ligt wel heel ver, is ook wel veel en veel kleiner dan Leiden. En het is veel logischer om Groningen en Leiden juist wel te houden. Groningen dan wel in een verbintenis met Leiden. Dus dat een chirurg van hier misschien af en toe daar ook werkzaam kunnen zijn. Exact, om op die manier dat goed uit te kunnen wisselen. En dat lijkt mij een veel logischer besluit. Het veld zelf heeft ook eerder al gezegd, op grond van oude adviezen die zeiden van je zou moeten concentreren naar 2 of 3. Mm-hmm. Om dan te komen tot een samenwerking van Rotterdam, Leiden, Groningen. Dan zouden ze gezamenlijk die 3 locaties in stand kunnen houden. En ook ruim kunnen voldoen aan de aantallen criteria. Waar het LUMC overigens altijd aan voldaan heeft. Ruim aan voldaan heeft. Ik begrijp het niet. Echt niet. Nee, ik begrijp het echt niet. Nee. Ook niet omdat juist het zo goed is hier. Hier ook de hele zorg eromheen altijd tot de hoogste standaarden behoort. Dat kun je in de rest van Nederland niet zeggen. Nee. En bovendien dit centrum al meer dan 25 jaar een hele intensieve samenwerking heeft met een ander universitair medisch centrum. En dat is Amsterdam. En daarmee heeft men ook laten zien dat men zo'n samenwerkingconstructie heel goed kan organiseren. En nu dan? Want u begrijpt het niet. Wat is er nodig dat u begrijpt? Of staat u straks met een protestbord in Den Haag? Ik denk niet dat een bord het meest effectief is. We zijn nu bezig met het uitnodigen van verschillende Kamerleden. Er gaan brieven naar de verschillende departementen. Want het heeft niet alleen betrekking op VWS, op de gezondheid, maar ook op het hele opleidingstraject wat daar aan vast zit. Dat is relevant voor de minister van OCW. Het heeft impact op het Bioscience Park, een van de grootste economische trekkers van ons land. Dus dat is voor de minister van Economische Zaken. Dus die proberen wij hier ook over te informeren. Het is de eerste brief die de nieuwe minister te lezen krijgt als het er nu ligt. Nou, ik weet niet of het de eerste wordt, maar het wordt er in ieder geval wel een. Dus langs die kant proberen we dat te doen. En ja, er zit ook nog een andere kant aan. Een minister moet zijn besluiten wel motiveren. En normaal gesproken doen ze dat ook in contact en samenspraak met het veld. Maar ja, dat is ook nauwelijks gebeurd. Het veld heeft een alternatief aangeboden, is door de minister niet eens op gereageerd. Dat is wel curieus, moet ik eerlijk zeggen. Dat krijgt nog een staartje.